Wow, maar ik wist helemaal niet dat jullie ook bruin konden worden. Gebruik je dan ook echt zonnebrandcrème? Oké, of deze. Zo, wat spreek jij goed Nederlands? Waar heb jij dus zo leren praten? Waar kom je vandaan? Nee, maar even serieus, waar kom je echt vandaan? Wat? Kan jij niet dansen? Maar hoe dan? Alle negers kunnen toch dansen? Hey, hallo, ik ben Jersje. Ik hou heel veel van schaken, van karaoke zingen. Ik ben een slechte danser. Ik woon in Almere en ja, ik ben ook maatschappelijk heel erg betrokken. Onder andere als directeur bij de VMCA. Ik heb in de politiek gezeten. En afgelopen jaar was ik betrokken bij de organisatie van de grootste demonstratie uit de geschiedenis van Almere, Ali tegen racisme. In het teken van Black Lives Matter. Kleine jongen, op school zul je merken dat alles draait om cijfers en om macht. Toen ik nog wat jonger was, toen twijfelde ik eigenlijk best wel over mezelf. Ben ik Hollander? Ben ik Surinamer? Ben ik een Hollandse Surinamer? Ik wist het eigenlijk niet zo goed. Het was ook niet echt een issue, totdat ik er steeds op werd gewezen dat ik toch eigenlijk wel iets anders was dan de rest. En ik heb me daar heel lang heel moeilijk toe weten te verhouden. Als ik onder Surinaamse Nederlanders was, dan probeerde ik mijn accent soms een klein beetje aan te passen. Maar gewoon om de reden dat ik niet wilde afwijken. Ik wilde er een beetje bij horen. Terwijl als ik bij Nederlanders was, dan had ik mijn normale stem. Maar toch voelde ik dat ik er nergens echt bij hoorde. En in de loop der jaren is dat gevoel minder geworden. Ik heb mijn plek gevonden, ik heb de kracht in mezelf gevonden en ik ben er nu trots op een zwarte Nederlander te zijn. Een zwarte Nederlander die cultureel anders is dan een Surinamer. Ik ben veel Hollandser dan dat ik Surinaams ben. Al vinden heel veel mensen mij nog steeds een tropische verrassing. Ik hou ontzettend, ontzettend veel van stamppot, maar wel met een beetje sambal erbij. Ik loop nu in de richting van het Lumièrepark, rondje Weerwater. Prachtige plek, verschrikkelijk koud nu. Maar wat een contrast met die zonnige zondag 14 juni. Toen hier Almeerders van heinde en ver, van alle soorten en maten, van alle kleuren, jong en oud, hier bij elkaar kwamen. Om samen één vuist te maken. Eén vuist voor gelijke rechten en voor gelijke kansen. Eén strijd voor die emancipatoren slag die nog te maken is. Voor mij gaat diversiteit en inclusie over jezelf kunnen zijn. En jezelf kunnen herkennen ook. Jezelf zien is gezien worden. En daarom is het ontzettend belangrijk dat de zwarte gemeenschap en de zwarte geschiedenis die Nederland ook met zich meedraagt een prominente plek ook in het straatbeeld heeft. We zijn allemaal Nederlanders, maar op dit moment is die herkenning er niet voldoende. Hey, ik heb veel bijzondere dingen meegemaakt hoor. Als je erover na gaat denken, dan heb je wel een paar besefmomenten. Dat je denkt van, serieus, is dat echt gebeurd? Op het veld, bij die corner. Ik was altijd kopsterk, dus ik mee naar voren. Hey, dek jij die neger? Dek jij die neger? Oké, of deze. Zo, wat spreek jij goed Nederlands? Waar heb jij dus zo leren praten? Waar kom je vandaan? Nee, maar even serieus, waar kom je echt vandaan? Of deze, ergens 3-4 gymnasium op school. En we hadden net de uitslag voor Nederlands gehaald. Hey, maar even serieus, hoe kan dat nou? Van alle kinderen in de klas ben jij de beste in Nederlands? Hoe dan? Die Hollanders moeten zich schamen. Boy, je bent niet zwart genoeg. Wow, maar ik wist helemaal niet dat jullie ook bruin konden worden. Gebruik je dan ook echt zonnebrandcrème? Hé, maar zo zijn ze gewoon hoor. Nee, niet jij. Jij bent anders, maar ik heb het over al die anderen. Wauw, normaal val ik nooit op donkere jongens.
Ik weet niet of mijn familie jou wel accepteert, hoor. Ik weet niet hoe mijn ouders erover denken als ik met een zwarte jongen thuis kom. Wat? Kan jij niet dansen? Maar hoe dan? Alle negers kunnen toch dansen? Ik sta hier bij basisschool Samenspel in de K-buurt in de Amsterdamse Bijlmer. Het is een belangrijke plek voor mij. Hier is mijn politieke ambitie voor het eerst geboren, denk ik. Ik merkte hier dat armoede ook echt een kleur heeft. En ik merkte wat dat doet met kinderen. Kinderen die soms nog nooit in het centrum van Amsterdam waren geweest. Of minder kansen hadden op andere manieren. De buurt overigens ook waar mijn eigen oma vroeger nog heeft gewoond. Het is voor mij om heel veel redenen een heel betekenisvolle plek. Ook in het Nederland van vandaag maakt het echt nog veel uit waar je bent geboren en welke toevallige huidskleur je hebt. Met een niet-Nederlandse naam maak je nog steeds 2 tot 3 keer minder kans op hetzelfde baantje met hetzelfde cv als iemand met een Hollandse achternaam. Er is echt werk aan de winkel. Dit kan niet. Ik denk dat een van de redenen is geweest waarom ook hier in Nederland de Black Lives Matters beweging toch heel veel voet aan de grond heeft gekregen. Het is tijd voor eerlijke kansen waarin iedereen mee kan doen op een volwaardige manier. En ik denk dat ook het hele ding is met diversiteit en inclusie. Verder kijken dan je neus lang is. Don't judge a book by its cover. Ga nooit af op iemands uiterlijk, maar neem de tijd om te verdiepen. Neem de tijd om iemand beter te leren kennen. Neem de tijd om te luisteren.